Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultura TV. KPS start intern onderzoek na handmatige aanhouding op video. Laten we zien wat er allemaal gebeurd is. Het Korps Politie Suriname KPS is een intern onderzoek gestart naar aanleiding van videobeelden die via sociale media circuleren en waarop de aanhouding en afvoer van een verdachte door politieambtenaren te zien is. De beelden hebben geleid tot maatschappelijke reacties en zijn door meerdere burgers onder de aandacht van het korps politie gebracht. Volgens het KPS hecht de korpsleiding groot belang aan zorgvuldigheid, professionaliteit en transparantie in het politiewerk. Het ingestelde onderzoek richt zich op het volledige verloop van het optreden, waaronder de omstandigheden die voorafgingen aan het vastgelegde moment en de wijze waarop de verdachte is afgevoerd.